Wat best dan? Zal ik wassen? Zal ik verheerd een beetje? Beetje, maar mooie waar komt er dan hoor. Ja. Oh, hier zit ik nog van Rijntje bij. Dus het is een soort, maar... Lekker hè, Sally. Hey Sally. Goed zo, Sally. Braaf hoor. Goed zo. Oh, prachtig. Goed zo, Sally. Wow. Veulenbroodje. Hey. Goed zo. Hey. Goed zo. Goed zo, Sally. Hey. Hey, Uniek. Uniek zit mooi bij het Sjen. Kijk, dat is zo cool. Wauw. En die dames en hier is wat ik.
Zijn navelstreng. Die zit nog vast. Oh, goed zo, Sally. Hé, goed zo. Hé, braaf. Goed zo. Braaf. Nou, het is nou 10 uur jongens of zo. En ik denk dat ik om 9 uur of zo dacht van nou, misschien komt het. Je wordt wel eens vannacht of morgen. Maar zo snel heb ik echt net verwacht. Maar ik weet dus nog net dat het een hij of een zij is. Weet ik het nog net. Ik denk een hengst. Waar is deze, Sally? Hey. De navelstreng zit er nou nog aan. Maar... er is nog haast geen steen, hé. Of doe. Hey. Hey. Zo snel kleren, hé. Mijn handen roepen naar het voeltje. Daar loopt hij, hè?